Mevrouw, het is de week tegen het pesten. Wat vindt u van zo'n week? Prima. Heel erg goed, ja. Waarom vindt u dat zo goed? Nou, omdat er nog zoveel gepest wordt. Maar dat mag niet, hè? Pesten kan niet. Want hoe komt u erbij dat u zegt, dat mag niet? Dat zou niet mogen. Maar het kan toch niet? Hoort niet. Ik vind het goed dat er aandacht voor gevraagd wordt. Want gepest worden is natuurlijk iets wat veel gevolgen kan hebben, ook op lange termijn. Mensen lijden daaronder. Ja. En vooral de kinderen op school is, die lijden ook onder. Ja. Ik weet heel veel kinderen die gepest is, fietsen hebben ze kapot gemaakt, de kinderen hebben ze geslaan. Ja. Moet één keertje ophouden. Ja, ik vind het een goede zaak, want het zorgt dat er meer aandacht is voor pesten. En dat ze misschien wel minder gepest worden. Pesten vind ik gewoon verschrikkelijk. Het zou tegenwoordig in deze tijd helemaal niet... We hebben een mond om te praten. En communiceer beter met elkaar. Dat is verschrikkelijk. Je leest of je ziet zo vaak dat kleine kinderen geplaagd worden of gepest worden, hoe dat heet. En ik ben daar ook stijl op tegen. Ik vind, we zijn allemaal gelijk. Ook al zijn we ziek of niet ziek. We zijn allemaal gelijk en er moet absoluut niet gepest worden. Hoe weet u dat, dat er zoveel gepest wordt? Nou, ja, het negeren van alles. Hè? Van als ze maar een andere kleur zien, dan beginnen ze altijd... Ja. Ja. Jaloersheid, denk ik. Dat. Niet van de grootste woordschap. Ja, waarschijnlijk door zelf onzeker te zijn en dat misschien al een slachtoffer te kiezen en daar... Zodat je zelf niet in de aandacht komt misschien? Ja. In eerste instantie dat het aan de ouders ligt, een stukje opvoeding. Kijk, en dan kun je het ook overbrengen op de kinderen. En de kinderen kunnen het meenemen naar school. En daarbij zouden de leerkrachten, als ze dat in de gaten hebben, ook goed op moeten treden. Ik was aan het praten en zo met die dokter inderdaad. Vind je het wel leuk op school? Oh, jawel. Ja. En toen zegt hij erachteraan van, ja, maar het is nog geen speelkwartier. En toen ging de natuurlampje branden. Heeft u zelf ervaring met pestgedrag? Ja, mijn zoon was ook op school gepest. Ja. En daar was ik ook een paar keer naar dokter geweest. Ja. En ik heb gedaan wat ik kon. Ja. En ik heb mijn kind daar weggehaald. Ja. Nou, wat ik net al gezegd heb. Mensen, kijk elkaar beter aan. Laat elkaar in de waarde. Ja. Ga met elkaar in gesprek. Iets wat je niet begrijpt. Praten over. Nou, in ieder geval dat opvoeders en begeleiders op school, dat die er gewoon echt kijk op hebben. Men kon in ieder geval op iets terugvallen. Ja. Wat enige status heeft. Ja. Om het pestgedrag aan te pakken. Ja, want je hoort het de laatste tijd ook vaker in verzorgingstehuizen, verpleeghuizen. En ik denk, nou, ik vind het een schrikbeeld. Ik hoef nog lang daar niet naartoe. Maar het idee dat als ik bejaard in een rolstoel niet goed meer voor mezelf opkomend, dat ik gepest zou kunnen worden. Ja. Nou, dan vind ik het wel heel fijn dat anderen me daarin steunen. Ja. Denkt u dat pesten van alle tijden is? Ja, absoluut. Ja, en dat wil ook niet zeggen dat degenen die pesten heel slechte mensen zijn. Want ook daar zit een verhaal achter.